Nou, voor ons is het belangrijkste klanttevredenheid. Dat monitoren we ook heel sterk. Maandelijks wordt een cijfer getoetst bij de klanten hoe we scoren. Nou, gelukkig gaat dat structureel omhoog. We merken dat klanttevredenheid zit vooral in de producten die we maken, de service die we bieden en ook het afnemen van het gebruik van het pakket. Dus hoe meer diensten ze afnemen en hoe meer diensten ze gebruiken, hoe tevreden ze zijn. Ja, Realvoice is een totaaloplossing voor de makelaarsbranche. We hebben een CRM gebouwd waar de klant eigenlijk makelaar dagelijks inlogt in één systeem. En daar heeft dus het totale relatiebestand in zitten. Daaromheen hebben wij allerlei applicaties zoals e-mailapplicatie, agendaapplicatie en to-do-lijst, workflow management als applicaties in het systeem gebouwd. Move.nl hebben wij afgelopen jaar ontwikkeld. Het is een nieuw klantenportaal. Klanten kunnen een dossier bekijken, ze kunnen opdracht tot dienstverlening tekenen, een koopakte kunnen ze intekenen en ze kunnen ook AVG-proeven en legitimatie uploaden. Dus eigenlijk het hele werkproces van de makelaar kunnen ze daar volgen en eventueel ook aansturen. Wat je ziet, niet alleen in de makelaarsbranche, ook in andere branches zie je dat de marges onder druk komen. Heeft te maken ook door een digitalisering dat consument zelf een stukje van hun werk uit handen gaat nemen. En dat betekent dat er een efficiënt en effectieve tooling ongelooflijk belangrijk is om je bestaansrecht te hebben, maar nog steeds toegevoegde waarde aan de markt te kunnen leveren. Waar ik trots op ben, is dat we eigenlijk zo'n ongelooflijk gedreven, talentvolle team hebben. En wat ons de meeste grote kick geeft, is juist met de tools te komen waar niet om gevraagd wordt, maar waar wel de branche op zat te wachten zonder dat ze zelf wisten. Nou, we zien eigenlijk dat de medewerkers worden het meest tevreden als ze in een team opereren en als ze gezamenlijk aan één product werken. Dat geeft een stuk binding, maar heeft ook een soort nut voor hun om ergens aan te werken waar de klanten ook blij van worden. Dus we laten ook graag terughoren aan de medewerkers wat de klanten vinden van de producten en dat stimuleert ze het meeste.